vrijdagavond, 7:30. Leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Goed Beter Bier. Met deze week weer een nieuwe bierstijl in de picture. Weizenbier. Misschien dat je nu denkt van hey, vorige week had je het ook al over wit bier. Ja, Weizen en wit bier, dat is toch niet helemaal hetzelfde. Weizen, Duits woord voor tarwe. Een tarwebier. Nou, dat betekent dus ook dat volgens wetgeving een Weizen uit minstens 50% tarwemout moet bestaan. Dus dat moet gebruikt worden tijdens het brouwen. Bij een wit bier, daar wordt ook eigenlijk altijd wel tarwemout gebruikt, maar ligt dat percentage lager. Er is niet per se een regel die voorschrijft wat je erbij moet gebruiken. Daarnaast bij wit bier komen er vaak nog wat andere additieven bij. Vaak sinaasappelschil of koriander. Dat zul je bij een Weizen niet zo snel tegenkomen. Nou, waarom? Een Weizen is, van origine is dat Duits. Duitsland heeft heel lang te maken gehad met het Reinheitsgebot. Dat voorschreef dat je alleen maar water, hop en mout mocht gebruiken. En gist natuurlijk. Daarom zul je eigenlijk traditioneel gezien ook vaak die Weizen in Duitsland tegen gaan komen. Ik heb er dus ook 3 geselecteerd uit Duitsland. Kom mee, we gaan proeven. Ik heb er zin in. Ja, en in deze War of the Weizen gaan wij 3 iconische Weizenbieren proeven. Allemaal Duitsers, dat staat al vast, dat hebben jullie net gezien. En misschien dat je nu kijkt naar mijn bar en je zegt, hey, waar zijn je proefglaasjes gebleven? Nou, we gaan nu full throttle, we gaan de volledige glazen vullen. Waarom? Nou, omdat zo'n Weizen, die heeft wel een speciale manier van inschenken nodig. Waarom? Ik zei 2 keer waarom. Waarom? Hier beneden, als je dat gaat inschenken, blijft altijd een stukje gist plakken. Wat ga je nu doen? Je gaat eigenlijk inschenken totdat het glas voor 2/3 ongeveer gevuld is, of voor 3/4. Dan ga je een beetje walsen, zodat die gisten wat los worden gemaakt. En dan schenk je het helemaal erbij. Zo behoor je dus die Weizen te drinken, inclusief die gist. Die mag niet achtergelaten worden in de fles. En dan heb je dus de volledige Weizen smaak zoals die bedoeld is. Als je dat in een proefglaasje gaat doen, ja, dan krijg je dat dus niet. Dus we gaan gewoon voor de full package, we gaan het lekker proeven. We gaan beginnen met de Erdinger. De Erdinger is de lichtste van vandaag. 5,3% alcohol. Komt ook uit Beieren, net zoals alle kandidaten van vandaag. Volgens mij moet ik daar even dubbel checken. Maar de Erdinger is natuurlijk een ontzettend bekend bier. En ik ben eigenlijk wel heel erg benieuwd hoe hij zich verhoudt tot die andere 2. Want ja, natuurlijk, volgens mij heeft iedereen ze wel een keer allemaal geproefd. Maar als je ze nou echt naast elkaar gaat proeven, wie is dan de winnaar? We gaan daarachter komen. En nu maar hopen dat ik niet faal voor de camera. Zou lullig zijn. Kijk die schuimen, dat is vrij normaal. Geen stress. Gewoon een beetje laten inzakken. Fles is, hij is niet geweldig geschonken hoor. Niet heel goed. We gaan wel een beetje die gisten een beetje loswalsen. Hij is niet goed ingeschonken. Dat is echt jammer, dat is echt een grote faal. Niet erg. Geen stress, laat hem gewoon heel even staan. Zodat het schuim wat wegzakt. En dan doen we het gewoon bijvullen. Een beetje walsen. Lekker walsen. Het is wel bij de Erdinger, het glas leent zich echt voor om echt een hele grote schuimparade te kweken. Het is gewoon even een slap excuus, moet ik me er toch een beetje uitlullen. Voor mijn episch faal hier op de camera. Maar hop, die gist is mee, we hebben lekker losgewalst. We gaan ruiken. Redelijk subtiele geur. Ik ruik wel iets van fruittoetsen. Maar meer een beetje die tarwemout-achtige geur. Die is wat dominanter dan enig andere aroma's moet ik zeggen. Dus
Hij zit goed in de koolzuur. Ik ga hem even kijken voor de close-up. Dus even die trofee even weg. Kijk. Hij is ontzettend mooi in de koolzuur. Mooie kleur, dat troebelen hè. Hoor je bij een Weizen. Dus voor minstens 50% met tarwemouten gebrouwen. Anders mag je dus geen Weizen noemen. Wij gaan proeven. Hij is heel zacht, niet per se zoet, een hele zachtige, licht romige afdronk. Ik proef niet echt toetsen van banaan, die je dus ook wel wat terug gaat vinden in een Weizen. Maar ja, terrasje op, zonnetje erbij, een heerlijke dorstlesser, absoluut. Een hele fijne om mee te beginnen, de Erdinger, 5,3%. Gaan we door met de volgende. Sommige mensen vragen zich trouwens wel eens af, ja, wat doe je nou met de rest van dat bier? Wat denk je? Wij gaan door met de Weihenstephaner. En het mooie is, hè, dat heeft echt een ontzettend rijke geschiedenis. Als je de geschiedenis erop loslaat, dan kunnen we eigenlijk wel stellen dat dit een van de alleroudste brouwerijen ter wereld is. Het is niet per se dat ze vanaf het begin af dat Weissbier hebben gebrouwen. Maar nou ja, dit is echt een ontzettend oude brouwerij. Nou ja, als zij niet weten hoe je een Weizen moet maken, ja, dan wie weet het dan wel, toch? Goed. We gaan hem open ploppen. Rustig inschenken. Tijd van nemen. Niet zo gehaast als die vorige. Want dan gaat het gewoon mis. Ja, je moet gewoon leren hè, van je fouten. Kijk, we hebben er goed in geschonken. We gaan lekker walsen. Die gisten losmaken. En dan gooi je het er gewoon lekker bij. Zo. En dan hebben we gewoon een keurig glas Weizen. Kijk, en ik moet eerlijk zeggen. We gaan gewoon heel even kijken gewoon naar de kleur. Hij is iets donkerder. Iets donkerder dan die Erdinger. Stevige schuimkraag. Dat is wel mooi hebben die Weizens. Hele mooie schuimkraag. Ik ga ruiken. Maar ik rook het eigenlijk direct al toen ik een flesje opendeed. En dat die kenmerkende geur van de banaan. Ja, ik ruik gewoon banaan. Direct. Daar gaan we. Het eerste wat bij me opkomt is denk ik, wow, hij is lekker in balans. Wat bedoel ik daarmee? Dat is die fruitige toetsen van de banaan. Dat beetje toch ook weer dat romige wat ik ook hier proef. Maar dat heerlijke dorselessende karakter ook nog erbij. Ja, ik vind dit is gewoon een hele goede geslaagde Weizen. Gaan ze allemaal wel zijn. Maar het is mooi om even het verschil tussen die twee te proeven. Hè. Deze vond ik iets dorslessender qua karakter. Deze is wat voller, wat romiger. Wat lekkere fruittoetsen ook erbij. Dus leuk om die verschillen even te proeven. Mooi, dat was nummer 2. Nog 1 te gaan. Ik vind het nu al jammer dat het daar bijna klaar is, joh. Want de laatste die wij gaan proeven is eentje uit München. De Paulaner. Ja, het kon niet missen natuurlijk. Paulaner is onlosmakelijk verbonden met München natuurlijk. Zodra Bayern weer kampioen wordt, wat eigenlijk gewoon bijna jaarlijks is. Bayern München bedoel ik, de voetbalclub. Ja, dan worden van die hele grote, nog grotere dan deze, worden tevoorschijn gehaald. Bierdouches, Oktoberfesten zijn ze ook niet te missen natuurlijk, die Paulanertjes. Ja, op zich ook een heel leuk etiketje. Heel vrolijk. München staat erop uitgebeeld. Ja, kan niet missen natuurlijk. We gaan hem inschenken. Laten we hopen dat hij weer net zo goed wordt als die tweede. Mooi. We gaan hem een beetje weer loswalsen. We willen alles hebben uit die fles. Hop, gistjes komen mee. Ja, kijk eens. Lekker hoor. Er lijkt mij heel weinig mis mee. Waar ook weinig mis mee is de kleur. Maar ja, we kunnen ze nu eens goed naast elkaar beoordelen. Dan zie je dus inderdaad dat die Erdinger wel echt de lichtste qua kleur is. Ik vind die Paulaner, die trouwens 5,5% is, dus de zwaarste van ze alle drie.
Die is qua kleur toch wel echt de donkerste. Hij is dusdanig troebel dat ik echt alleen maar beneden zie wat er gebeurt met koolzuur. Het zijn wat dikkere parels. Maar voor de rest is hij dusdanig troebel dat ik eigenlijk gewoon niks meer zie. Nou, prima. Dan laten we dat gewoon. We hebben het gezien. We willen kijken hoe die ruikt en hoe die smaakt natuurlijk. Die aroma's natuurlijk. Oh, duw me niks goed. Ja, hier ruik ik ook heel erg die banaan. Maar nu de smaak. Ja, deze is... hij laat me wel denken aan die Weihenstephan. Maar deze is voor mijn gevoel wat voller qua smaak nog. Dat banaanachtige wat deze had, dat komt hier wat meer op de achtergrond. Dat zoetje, dat proef je wel. Maar hier, deze gaat toch meer voor de wat vollere smaak. Ja, dit waren 3 fantastische bieren. We gaan ga even denken. Ik kom zo bij je terug voor de prijsuitreiking. Ja, de prijsuitreiking voor deze War of the Weizen. Om heel kort te zijn, ik heb 3 fantastische Weizens gedronken. En om heel eerlijk te zijn, zou ik morgen opnieuw moeten proeven, dan zou er misschien wel een hele andere uitslag komen. Zo goed zijn ze. Oké, ik heb nu een beslissing gemaakt, gewoon in het moment van nu, want ja, we leven ook in het nu. Plek nummer 3 gaat naar de Polaner. De Polaner op plek nummer 3. Dat heeft puur met de andere te maken, want wat mij beviel aan de nummer 2, de Erdinger, was zijn ongelooflijk doorslessende karakter. Heel fijn. Ik kan me voorstellen, dadelijk zonnetje, het is nu shit weer. Maar alhoewel, geen idee, als deze wordt uitgezonden is het misschien heel ander weer. Maar nu is het op dit moment shit weer. En dan denk je aan die zomer en denk stel je voor, lekker terrasje op, zonnetje erbij, lekker doorslessend. Deze wil ik dan hebben. Maar de winnaar van deze test, de Weihenstephan, die heeft alles. Die heeft het beste van de beide werelden gewoon in 1 fles. De banaan, de romigheid, vol, doorslessend. Deze heeft het echt allemaal in 1. Het totaalplaatje. En daarmee voor mij de winnaar van deze War of the Weizen, Weihenstephan. Kan in de naam liggen. Weihenstephan de winnaar. Ik hoop dat jullie het weer leuk hebben gevonden. Laat in de comments even achter wat je ervan vond. Abonneer je op dit kanaal, daar ben ik je ontzettend dankbaar voor. En dan zie ik jou heel graag volgende week. Heel fijn weekend. Tot ziens!